Hallo dames en heren en welkom terug bij een nieuwe aflevering van Dishonored. De laatste keer dat ik hier verliet zijn we ontsnapt uit de riolen. En hebben wij op een boot, zijn we hier naartoe gebracht. Ik weet maar god niet waar, die vent staat op ons te wachten. Ik wil nog even rondkijken voordat wij naar hem toe gaan. En ja, dat was het wel een beetje een aflevering. Ik ben de beste assassin uit jongens. Ik had een score in de laatste aflevering. Tjo, dat kon je u tegen zeggen. Mystery Laser Pandora, oh my god, dat mogen jullie lezen. Zet de video op pauze als jullie dit willen lezen. Ik wil het niet lezen. Wat is dit hier? Een map. Geweldig. Empty bottle, heb ik niks aan. Ik ga dat niet lezen jongens, mijn Engelse lezen is niet goed. Ik kan wel Engels lezen, maar dan voel ik de druk van jullie en dan ja. Dr. Keyhole. Oh, dat ook kan. Oké. Lock door de keyhole. Ik begin hier eindelijk een beetje gewend te raken deze controle. Werd wel tijd. Nou, dan gaan we even kijken wat er hier is. Oh, laat maar eens mensen. Oké, ik ga naar binnen. Wij gaan naar binnen, jongens. Eerst wat gaat kijken natuurlijk. Ik zie wat mensen. Daar gaan we. Even after 6 months in Cold Ridge prison, he slipped out like it was nothing. Yes, not surprising. He was the personal bodyguard of the Empress. Ja, jongens, hoor eens over me praten, jongens. Hoor, ik heb swag. Ik heb swag. It still amazes me that someone could get to the Empress and young Lady Emily. Ja, dat vind ik ook wel raar. Knows the real story, Trevor. We all have our. Nee, daar gaan we. This later, Lord Pendleton. The man of. Lord Pendleton, what the fuck? I'm Admiral Havelock. A true servant of the Empire. Like you, until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. Pendleton, what a name! Little group, but we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a momentous occasion. Mag ik ook een biertje? I'm going to come out. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring. Ik ook een biertje, kom op. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight. And in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Yay! En ik wil dat kind redden. Ik wil sowieso dat kind redden, jongens. Further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. No, of niet. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right. Oh. Maakt hij allemaal leuke snufjes voor hem? Roken is slecht voor u, meneer. Roken is slecht voor u. Tuurlijk. Oké, Pyro. De quest equipment. Pyro niet. Workshop. Dit is een herhandel, man. Hoeveel goud heb ik? Ik heb 626 goud, jongens. Geweldig. Waar moet ik heen? Daar is dat pijltje. Ik hou van dat pijltje, jongens. Anders werd het een hele lange let's play. Oh, ligt hier nog wat leuks achter. Oeh, crystal. Kijk jongens, dat heb je als je een beetje gaat zoeken. Doe je allemaal leuke dingen tegen. Kom je allemaal leuke dingetjes tegen. Oeh, dankjewel. Wat heb ik nodig? Ik wil even een biertje tappen, jongens. Kom op. Ik wil gewoon een biertje. Ik wil een biertje tappen. Nee, dat wil ik niet. Nee, ik wil een biertje tappen, zei ik. Ik wil een biertje. Kan ik een biertje in het spel krijgen? Het zou geweldig zijn als het kon. Oh, tap bierpakjes. Kom op. Ah, kom op. Ik had wat schrik. Ah, dit is kwelling. Deze dan. Ah, even lekker bier tappen, jongen. Gewoon even lekker bier tappen. Lekker. Geen glas, waardoor je juist te dom een glas te pakken. Oh, lekker warm. Het is best wel mooi omgeven. Het lijkt een beetje op een hoerenhuis, als ik het mag zeggen. Maar, toch. Het ziet er netjes uit. Ah, hier is de workshop van Pyro. Oh, what the fuck. Ik schrok. All custom work for you. I will create the tools of a master assassin. Nou, die kan ik goed gebruiken, want ik ben nog lang geen master assassin, maar in ieder geval bedankt. No, this cannot happen now. The tank. Zo, dat is een grote batterij, meneer.
Mag ik zeggen. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there is a terrible mess. Oh, geweldig. Bedankt. En ik moet het dragen, dus ik waag, in principe waag ik mijn leven voor je. Oeh, oké, want ik weet nog niet wat dat is. Oh, dat was €75 waard. Geweldig. Hé, jongen, moet je kijken, jongens. Ik heb skills. Kan ik hem ook terugdraaien? Dispenser upstairs will provide you with a... Oeh, zakkoffies. Nou, je schaaf in de terrorisiert. A new age. Jullie mogen dit lezen. Succes daarmee. Tank of whale oil. They're heavy. Wat, ik laat het toch zien of niet? Nou ja, kop, ik praat met mijn viewers. Kom op. En jullie mogen dit. Pyro's request is denied. Dat zou ik weten. Je neemt allemaal mee. Oh, geweldig. Oh, mijn money. Ik hou van money. Wat moet ik voor je halen? Een tank? Een nieuwe batterij van de 10 kilo? Tuurlijk, joh. Kijken. Oeh, wat hebben we hier? Dat is een mooie kast, jong. Ik wil ook zo'n boekenkast. Moet je kijken. Toch gaaf als je zo'n ding hebt. Leuks. Nou, Wills Wizards. Ik kan deze uitspreken. Ga je gang. Zet de video pauze als jullie dit allemaal willen lezen. Zo, alsjeblieft. Ga maar lezen als jullie geïnteresseerd zijn. Had ik deze al? Volgens mij niet, alsjeblieft. Maar die had ik al. Deze wil ik. Wat is dit? Wil je hier nog luisteren? Tuurlijk. Academy teaches that absurd idea that the energy in whale oil arises from the need to maintain life functions at extreme ocean depth. Okay. The pressure in the cold are too much to endure without it. I speculate that a human being might, by a process of adaptation, produce high energy humors in the body. Okay. I could build a tank that would slowly increase pressure on a subject over a long period of time and then observe them for years. Whoa. I slim. Energetic substances develop. Hij praat wel een beetje slow. Subject to the necessary legal amnesty. Okay, nou, hij praat wel slow, maar dat was interessant. Ik hou van die dingen. Ik hou niet van deze dingen. Ik hou van die dingen. Want die dingen vertellen je het. Wat is dit hier? Oh, wat heb ik gedaan? Wat heb ik gedaan? Oh, oké. Er komt een tank uit, oké. Dit ding was explosief, zei hij. Dus we gaan er gewoon heel hard mee rooien. Ik ga hem gooien, waarom niet? Ik ga hem gooien. Waaah, shit! Ik heb gewoon bommen hier dan, geweldig. Oh, die moet ik dan hierin leggen. Ja. En die moet ik dan vullen. Oké, nou, als we hem gewoon niet gooien, dan moet het goed komen. Dat was gaaf om te zien. Nou, plak het in, oké. Zo, dat gaat makkelijk. Ik blad er alleen maar tegenaan. Perfect. Thank you, Cole. Ja, natuurlijk. De eerste one was een plof, maar dat maakt niet uit. Oh, waar ben je mee bezig? Oh. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face. But this mask, you're meaning terror. Wow. If you just hold still, fit must be precise. Nee, maar wacht! Can you see normally? Nee. Send the lens out of alignment. Ow, mom. There. Better now? Nee. I could create more for you. Upgrades for your gear, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables. Ja, kijk, nu zie ik goed. On the black market. That should give us the money to craft the things you need. Oh. Tell me what I can make for you. Yes, I have, thank you. Ik wil even kijken, what the fuck kan ik hier maken? 8 oom, ik kan er 2 kopen. Even kijken. Oh, dit zijn de. Put enemies to sleep. Dat is ook wel handig. Hoeveel geld heb ik? Ik heb 800 coins. Wordt steeds duurder, jongens. De bullets voor mijn pistol.
A trap that can be placed near near any surface. Okay, a trap. An explosive grenade. Allow you to refine circular and turn sensitivity systems to your advanced customer. Ik wil wat van die pijltjes. Ik wil wat van die slaappijltjes. Upgrades, kan ik daar nog wat van doen? Oh, moet je kijken. Oké. Okay. Lower the screen stabilizer crossbow's aim. Oh. Ja, ik wil wel een betere aim. Oh, ik kan nog naar beneden, jongens. Equipment upgrades. Allow you to minimize your view quest to zoom. Oh, dat is een soort zoom in. Ik wil die zoom in. Ja, precies. Ik wil die zoom in. Oké, okay, ik ben al mijn geld in, maar maakt niet uit. Kijk of ik. You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult. Geweldig. You should rest while you can. Mijn leven wordt nog steeds moeilijker. Lijkt het oké, okay, yes, you're right. Ja, ik ben best moe, jongens. We zijn best moe, dus we gaan erheen. Sleep well. Oh nee, ga je. Oh nee, ik wil wel bij die vent gedaan vandaan. What the fuck? Oh nee, die vent gaat me verkrachten. Oh ja, het gebeurt. Ik voel het. Ja, het gebeurt. Oh my god. Doet best pijn. Oké. Okay. En we hebben geslapen. Ik heb mijn god niet waar ik nu ben in het huis. Dit is nieuw voor mij. Heb ik inzoom? Laat me inzoom hebben, anders ben ik genaaid door mijn eigen inzoom. Ik kan geen wapens trekken, dat is niet goed. Ik heb geen wapens niet meer. Wat een mooi schilderij, man. Oh, maar je kijkt maar spieren, man. Ik heb ook zo'n spieren. Wat gaat van de dam? Wat is dat voor lucht? Nou, drink wel. Ik drink het wel. Lekker. Even lekker wakker worden. Ik zie geen pest, dat is niet goed. Het regent, dat is minder goed. Nou, dames en heren, in ieder geval bedankt voor het kijken van deze aflevering van Dishonored. De volgende keer gaan wij kijken wat ons te wachten staat achter die deur, want ik weet het niet. En ik laat jullie in spanning. Dus tot de volgende keer. Dag.